hij wederom kampioen geworden van Nederland. Pardon. Erik, jij bent boomkunstenaar. Wat houdt dat vak in? Ja, dat is met de motorzaag van grote boomstammen of kleine boomstammen mooie kunstwerken maken. Wat maak je zo al? Alles. Tenminste, ja. Kan niet gek genoeg. Wat is je achtergrond? Wat heb je gestudeerd? Ik heb bos- en natuurbeheer gedaan, land-, water-, milieubeheer en gas-, water-, warmte. Ja, eigenlijk het enige waar ik hiermee te maken is bos- en natuurbeheer. Dat je een beetje weet van je kettingzaag. Maar ja, dit is toch zelf aanpassen en ontdekken. Ja. Lekker spelen. Ja. Vandaag is een bijzondere dag. Wat voor zaag heb je bij? Volgens mij is die uniek in Nederland of in Europa. Wat houdt dat in? Ja, deze zaag. Dit is een Stihl MS 180, 120 cc. Een enorm ding. Alleen het blad, die is 1,50 meter en dat is vrij uniek in Nederland. De ketting heeft 197 aandrijfschakels. Ja, ja. En nu is het de kunst niet van kunstenaars zijn, maar zo recht mogelijk zagen, of niet? Ja. Nou, dat heeft bijna allemaal te maken met goed slijpen van je ketting. Dat je niet gaat draaien en frikken. Je kan wel een klein beetje corrigeren. Maar als je er eenmaal in zit daar, je ziet aan die snede, dan moet je gewoon doorgaan. En je moet gewoon van begin af aan goed wezen. Dus het is wel uniek. Zo net al een paar plakken van bijna 2 meter dik, waar nog geen halve centimeter verschil in zat. Dus ik vind het tot nu toe super geslaagd. Nou, die boom moet ergens komen en daar stond een andere boom, in dit geval een 130, 40 jarige beuk. Die was slecht, dus die is weggegaan. Maar ja, je kan hem dan versnipperen, verhakselen en opstoken voor kachelhout, maar we hebben er iets meer mee gedaan. Want vandaag, begin mei, hebben wij hem verzaagd in plakken, tafelbladen en andere bladen en allerlei producten. Met lampjes en zonder lampjes van Day to Night. En hier zie je dus de doorsnede van de boom. Soms wel 1,80 meter, 1,90 meter. Afhankelijk van de vorm van de boom. En die bladen zullen zowel bij het Apostolisch Genootschap als bij anderen een bestemming krijgen als tafels. Eerste Wereldoorlog, Tweede Wereldoorlog. En wij waren natuurlijk een beetje bang voor granaatscherven erin. Want dan vernietel je je zaag, dan ben je eraan. Maar ja, tot op heden toe nog geen kogels of granaatscherven. Nou, een boom vertelt zeker een verhaal als je zijn dwarsdoorsnede bekijkt. Want dan zie je daar natuurlijk van alles gebeuren. En nou is het zeer moeilijk te zeggen, wat was nou de reden van dit dingetje? Dat zou kunnen zijn een takaanzetje in 1932. Dat er een takje is gekomen, want hier is weer een nieuw kerntje ontstaan. Ik zie hier geen granaatscherven, spijkers of kogels. Maar je zou je kunnen voorstellen dat dit een plek is geweest waar een kogel is ingeslagen. Waardoor er een iets gebeurde in de boom en waardoor die moest overgroeien. 1, 2, 3, 4! Oh, wat leuk!